Zaken hier wat vriendjes uitnodigen. Maar je moet dan aan wel boeten watchen alle jaar. Hoeveel vriendjes hast u uitnodigen, Zaken? Als er nog meer komen, dan stuur ik ze hem kan wel op. Ja? Ik mis Zaken wel. Mist Zaken wel? Ik mis Zaken. Rustig, rustig. Ik zie gevaarlijk. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk aan het werk. Ik heb een online vergadering. En ik zoek direct even een briefje op de deur heen, want als Zaken thuis komt, dan wil die nog wel eens mij heel wat bombardie binnenkomen. Nou ja, en dat het zo is het zo. Maar ik ging een briefje schrijven. Hey Zaken, mem had online vergadering graag stil. Ik ben benieuwd dat het werking gaat. Ildo uit de bed, dus die is wel stil. Maar ja, ik doe een poging, waar wit. Dus ik zal die even ophangen. Nou, een beetje op zien hechten. Hier ergens, denk ik. Dus aardig even opstaan. Ik ben benieuwd dat het shirt er gewoon voorbij rent. Ja. Als je van bovenkant. Nou, dat mag lukken. Zo. Die hing het. Nou, en voor het vergaderen heb ik nog correct even gestuurd. Wie van de morgen correct even dokken in West. Jelke zei van de morgen, ik ga meer gotten dan sokken. Nou ja, ik snapte de hint. Ga je hier dus 9 sokken nodig van het werk. En ik zelf eigenlijk wel, want ja, op een gegeven moment had je geen sokken meer die setjes binnen. En als je dan een paar setjes of een setje sokken hebt, zit er gotten in. Dus ja, we hecht hier het. Smiek alle oren sores voort en nieuwe sokken. Ik heb voor mezelf hele leuke gekleurde hellen. Bij de famkesafdeling. Dus ik zit hier even chillen. Dat is echt super leuk. Al die mooie felle kleurtjes. Helemaal leuk bij mijn outfits, dacht ik zo. Mijn stipjes, bloemkes, streepjes. Voor jou te gewoon werkzakken. Saai, maar goed. Verder heb ik nog mijn drinkbekers van Ira. Dit is hier zelf iets zacht. Mooi peers, maar Rijnbogen zei dat is een vallende ster, maar een soort van Rijnbogen. En ik heb zelf deze dier, omdat ik hier echt een tromke bij haar. Dan vind ik het wel leuk dat dat compleet is. Dus ja, die hier kijk al met die stikken. Hier ze dit helemaal eraf bieden, dus weer een mooie naaien. Ildo is gek op snoepjes, maar ze mag natuurlijk wel een beetje omtikken vanwege haar gewicht. Dat spant er altijd wat om. En dit is gewoon droege fruit, zeg maar. Dus het is nou eigenlijk niet een echt snoep. En ze krijgt bezoekers in en ze vindt ze heerlijk. En ik zal je vertellen, Zaken die smult er echt van. Dus dit is dus 9 Favo's, de fruitsnack. Ik ga nog al die mooie bloemen hellen. Want ik vind bloemen heel mooi. Check, bloemkes, daar bloemkes. Maar ja, die komt natuurlijk heel gauw deed. Dus ik wil echt in een mooi grut boeket maatje. Ik ben nog net helemaal klaar. Ik wilde nog wel wat bij hebben, dat het wat grutter wordt. Maar in een grut boeket, dat ik dat maatje kan van de tafel. En dan van al je kleurtjes wat. En dan kijk ik altijd nog een peerdrie pak van iets vast. Maar gewoon een heel groot boeket maatje die gewoon altijd mooi bloot, mooi is. Want ik ben wel van een echte bloem, maar ja, ik zei bloos wel bezig. En dan heb ik altijd sowieso één bosbloem in huis. En ik vond dit wel hele mooie kleurtjes. Nog een blomke. En net of je boesdoekjes, want Ildo die is gewoon één grote snapcase. Dus altijd handig om deze week ook wat bij te gaan. Want ik gebruik nog heel vaak van die billendoekjes, maar dan wordt het helemaal skraal, super sneu. Dus ik ga mijn dag even weer nijboesdoekjes hellen. Ik heb die even in de kont boesen, dan ga ik die altijd nu op in de jas boesen. Want ja, het komt altijd op het moment dat je neer bij je haar. En dan trouw ik gewoon oordeel even hierin, in de tas van Ildo. En even in de bennenwijn, in de auto, hier in mijn jas boesen. En dan, nou, ik heb er even voor u, want het giet echt als sleepjaar dit woord. En van de morgen zei Zaken Thomas, mem, mijn hemden waren al je te kwad. Ze jouwen niks meer, ik liep goed geen hemd dan. Dus ja jongens, hij zit nou in 134, 140, mama zei zien. Hoe grut. Lietse jonkjes worden grut. En ik hier even schoen. Die er nog hier, nou die hebben natuurlijk ook al een paar keer in de wasbest. Dus die ben echt wel wat kromp, maar dat weer maat 110. Nou, dat is toch echt wat al iets. Hij zit denk ik in, ja, 128. Maar ik ga dus nou echt een maatgrut erin. En als ik dit zo shirt, dan past dat echt prima. Maar het is wel even een eye-opener. Hè? Wat groeit die jongen snel de laatste tijd. Als ik dan echt vlogs heb rondje van, min wat van het simmer, hè? Van een vakantie in Kroatië of zo. Dan hij groeit zo gigantisch groot. En hij wordt echt een jong fijn. En dat is heel mooi. Maar ja, ik wil heel confronterend. Want het is natuurlijk wel mijn lietse jonkje, dat bloot het echt. Maar ik zeg wel echt dat hij grut doet. Ja, rap grut. Ik heb het vers kan omschreeuwen, maar het klopt echt.
En Ildo hier zelf nog. Dit is een soort likkoekjes. Die vindt ze zelf heerlijk. Nou, dat vind ik prima. Dus ja, likkoekjes. Dat vond ik vroeger zelf ook heerlijk. Ik ging vroeger echt wel bij de thee. Dus dat was een beetje onverhoord in. Nou ja, het is altijd weer bij mijn kamer iets kwallen wij een bakje thee en een likkoekje. Ik zal het even zo'n kant brengen en dan ga ik aan zijn online vergadering. Ik zou zeggen via het te abonneren en te liken en ik ben benieuwd. Bye bye! Hintjes. Nou, bloemkes maak nog even een fase is leeg gehad. Nou, de tulpen die ben wel een einde, zie maar. Die hier direct wat 2-3 dagen eerder kennen, denk ik me nou. Niks meer van hoor. Dus daar is aan zo mooi, maar dan maak ze een beetje op maat, meidje. Dat slaagt bij kwartier nou net meer, dus dat wordt na de vergadering. Eerder haar fles, dan zit ik nou even omspiegelen, dat vind ik wel hygiënisch. En dan ga ik haar vergadering. En daarna, op een nijmiddag komen opa en Beppe, want hier nog iets van peersken van de ben. Ik denk dat ik wel weet wat het is, maar ik denk iets van chocolade, wat zaken heel slecht op is. En Famke komt hier vanmiddag te watchen, maar Ildo, dus dat is heel gezellig. Dus we maken er gewoon een lekkere thuismiddag van. Eerst nog even ontwerp, even vergaderen. En dan lekker met Famke, Ildo, zaken en misschien een water, opa en Beppe. Dus we maken er een mooie middag van. Ik zal vergaderen, let's go! A few moments later. Nou, dat is weer klaar. Het bleef toch wel heel handig zo online, hè? Dat hij in die coronaperiode dat een soort van gewoon was. Nou, en anders zien we waarschijnlijk nou afpraat, maar ja, dit is toch wel heel fijn van mij als mem zijn. Ik bedoel, Ilde leidt nou bedje, zaken kan elk moment thuis komen. Ik hoef net voort, ik ben thuis. Dus ja, het is toch wel heel fijn dat het zo kan. Daarom vind ik nog altijd echt vergadering, echt Bilko, echt superleuk, ja. Maar het is mooi dat het zo kan. Mijn werk van jou zit erop. Tenminste, werk. Ik ga een lekker bakje koffie voor mezelf zetten. En dan wacht ik op Famke, die komt zo. En opa en Beppe komen dus los. En ik ben benieuwd wat zaken je weer verplanning had. Dat is Else daar weer een verrassing. Hij maakt voor mij een waterhaar, hij maakt te watchen. Alleen nog iemand op een nijmiddag wil even thuis komen voor opa en Beppe vanzelf. Oh, dat wordt sneu, maar we zullen wel beleven. Laptop dicht. Ik ben niet op zaken thuis. Oh, tante Els. Hoe weet het op school? Leuk. Ja? Zaken die hier wat vriendjes uitnodigen. Maar je moet dan aan ze wel boeten watchen alle jaar. Hoeveel vriendjes hast u uitnodigen, zaken? Even denken. 8 jullie. Nee, dat was goed. Hoe meen dat? Oh, dat valt aan. Wat vrouwen en wat jongens. Ja. Nou, vooruit, maar dan wel lekker boeten, zei men. Nou, vooruit. En oren keer eerst even vrezen in plaats van op plannen. Ja, maar mij wil je wel wat kunnen proberen. Ja, tuurlijk, wil je mij wat drinken en wat lekkers, maar dan wil je een boetenbordje. Ja, maar ik wil jas onthalen. Jawel, het is warm. Mijn limit. Oh, wow, dan zet hij eens bij tante op. Let me zeggen, Maar je steekt hij met mee. papa? Of zaken, doe maar bij zaken. Jij moet wie tante is. Dan ga ik naar... Dan lik je wel tweeling. Debbie, dan ga ik nou naar PG Wolter 600. Dit is wat... Hoe stuk je een drink? Of wil ik nog maar aan dan we drinken gaan? Ik kom je even met de hele groep. Nou, best. En dan toch jouw oren. Ja. Ja? Dat iedereen dan weer naar huis gaat. Ja, doei. Ga je dat misschien halen? Dat is wel handig, ja. Zie ik op. Ja. Straks is dan 6 uur jongens, want dan wordt het net snel donker. Ja, dat Straks zit is ik. 6 uur jongens, en ik stem je nog goed met een watje. Ja, maar zit ik in de loge. Ik wil even op de helft jaar maar even op. Oké, dan eerst maar... Ja? Ja. Nog even naar de wc. Doei. Thee? Ja. Thee. En mevrouw, ga je ook een plastic tasje van mij? Werkt het in mij nemen, hè? Oké, dan deze. Oh, dat zou heel mooi wezen, ja. Kies maar even zelf niet pakken. Ja, dat klinkt Mij zelf. wel. Dat klinkt zelf, oh ja. Dan komt deze weg. Ja? Zullen we u even vertellen? Oh, even scannen, ja. Dat wordt echt. Waar moet het? Zit er net streepjescode op? Dan lost ze beren. Oh. Niet. Ja. Deze? Die is klaar, ja. En het mes wil ik graag geven. Mijn mes is steken. En hoe duur wordt dat? Kan ik je dat pinnen of mag ik een tandje vertellen? Ik ga wel 60. Oh, dan betaal ik me 60. Hoe duur is het? 64. Oeh, duur mes. En duur ketchup. 64 is 20, 40, 60. Dus ja. En dan wat liedjes. Zo, 64. Krijg ik nog wel wat rond, denk ik, of net? Ja. Ja.
Nou, dankjewel mevrouw. En tot een keer, hè? Oké. Doei doei. Doei doei. Als ik zeg, die katje wil. Lekker. Lekker waar. Ben jij de ijskoop mevrouw? Ik ga wel zin in een eatbij ijsje. Hast du jak? Ja, ik mag dat van Sonoti. Oh, dan maak je dat van Sonoti. Nou, ik vind zo'n heerlijk. Dus doe maar. Je hebt bij zo'n. Nom nom nom. Ja, kom eens erover. Nienke is er al en zaken die zo'n erover komen. Nou, ik ben benieuwd. Ik sta op een jeugd te wachten waar er al erover komen. Zie je zaken? Daar komen ze aan. Als er nog meer komen, dan stuur ik ze hem kant wel op. Ja? Goed uitzien? Nee, we doen net neus in de theatertussen. Dat ken, dan ben ik al die paaltjes aan kwijt. Mag maar niet. Nou, volle willen? Doei! Nou, zaken mij zijn ideeën. En dan moeten jullie ook nog 12 vooral hier komen. Nou, die stuur ik aan hun kant wel op. Oh, dat tiert allemaal om. Ze zijn meer tiert om het verschieten er op heel wat te komen dan daadwerkelijk naar het theater te komen. Maar ze zijn er al achter. Ze zijn in het theatertuin. Ja? Doei! Daar weer de rest al. Nou, ik heb een mooi bordje. En uw Ildo is van bedje. Hé, moskje. Maar wie aan, ik heb een achtertje. Dat is wel leuk, hè? Ze leest Ildo in de kleinhuizen. En wat is toen aan, ik heb een bordje, Ildo? Ja, het is lekker warm, hoor. Ik heb mooi in de zonbak. Ja. Zal ik even die leesjes pakken? Ze hebben die leesjes... Nee, die ben van Famke. Men pakt die leesjes wel even, ja? Ik heb wel een boetenbordje. Wat zei je? Die past haar mooi. Ja, Ildo had naar je leesjes, hè? Roze. Oh, Famke verkeerd om. Dan krijg je bananenvoeten. Maar toch om. Slaagt hij dat zelf? Dat is handig. Maar Ildo nog een beetje leren, Hilda. Doe een steenschap. Maar een beetje trainen worden. Hilda mag nog een beetje trainen worden. Dan kun je het echt zelf, hè? Als je jitje, dan wil trainen toch? Ja, als Hilda bij je wordt, dan wordt ze trainen. Zo, nou. Kun je lekker Als jij zelf wil niet toch? echt lang hier, ja. Zelf wil niet. Maar denken van mij gaan. Moest ik drinken maar de boete naar Famke? Nee. Oh, hoeft net, zet Famke. Nou, maar je bent even lekkere zontaartjes en ijskoos, meidje. En je lekker op de trampoline. Dat mag ik. Dat mag ik. Wat lijkt het mooi maar die rokkers springst, hij. Nou, en ik zoek echt naar achter, maar ik denk dat ik toch maar met deze 12 liter minis hier blijf. Het wordt wel een hele uitres. En opa en Beppe kom ik zo dus aannemen koffie zetten. En die grutten redden hun wel. Dat is wel vrij schal, hun zwemdiploma. Ik ben grut genoeg om mezelf te redden, dus dat komt wel klaar. Ik ga hier even lekker zitten. Genieten van het zintje, want hey, dit is wel echt lekker, no? Lekker, lekker. Krijg ik nog 2 ijsjes? Oh, dat is wel echt een feest. Ja, een spikkelijsje. Hoe heet toe? Oh, nou word ik wel heel sad. Wat denk je? Hoe heet toe? Hoe heet ik? Ze was een mooie naam, maar bedenk wat vind jij een mooie naam van mij? Dat is toch Tante Tiff? Oh, ik ben Tante Tiff. Dan, alsjeblieft Tante Tiff. Dankjewel, ijskomen mevrouwtjes. Lekker, lekker. Feest, feest. Gedaan. Oeh, gebakjes. Ja, dat ga ik echt wel zin in. Ja. Ik ben nog net sad. Kunnen we een taartje mee? Kijk ze weer aan jou, ja, mevrouw. Ik ga ze op. Dankjewel, wie heerlijk. Zal ik eerst even koffie zetten? Ga ik zelf ook wel verlet van. Zo. Nou. Ga ik al een lekker bakje koffie. En ik heel even dwalen was met de blommen. Maar het is me dan net helemaal net zin. Ik denk dat ik zou zo'n oortype vaasje gaan wil, die wat smeller is. Want er zit nog heel veel gaten in. Maar ik wil er echt nog wel wat bloempjes bij. Dus ik maak nog wat meer, dat het wat voller wordt. Maar het sfeerbeeld, daar ben ik wel tevreden over. Dus dat is wel mooi. Ja. Nou, zaken Simatis, ben je er een om wat te drinken? Vind je het leuk in het theater, zaken? Ja? Mooi. Gaan we die in? Verstaptje. Oh, dat kent hem mooi, ja. Ja, dat kent hem mooi. En ook ze zal hier op de trampoline ook. Ik ga wat draaien en wat koekje, brul. Dus dat komt wel goed. Even springen. Hey Famke, ben je lekker aan het chillen? Je hoort me al heel druk, maar ben je lekker aan het chillen, hè? Famke had een kleedje erbij, ik zit hier lekker in het zintje. Net gek. En de jeugd die van nu wordt er wel.
Je bent door het nerfgevecht van. Zo, alle gunzen bij elkaar. De jeugd zit in de hoes. En dan wacht je op opa en Beppe, hè? Die komen zo. Ja. Ja. Ik zagen. Ja, dan ben je door weer dicht. Waar we het nou echt wat ons ja. Nou jongens, en Sarin Sandai, dan wij hier los, dan dat zo hoor. Zaken maar als zijn kameraadjes. Ik ga zaken zijn voetbalkleerfest op zo, want die moet aan echt nog trainen, echt nog even. Ik mag nog iets meidje, ik weet nog net wat, dus ik denk dat ik maar even wat onhelje. Maar ja, een hectisch dagje, maar wel heel leuk. Ik zal even zaken zien voetbalschoen en schemerscammers op vonden. Wat ben je mooi. Ik ben een prinses. Nou, zie maar in de spiegel op tante Tiff haar kamer. Zie maar eens even mooi mee binnen. Wauw, prachtig. Koffie. Wat haal je al je krillen van opa en Beppe? Oh, let me zien. Knietje. Chocolaatje. Oh, een mini-mien. Doe ik zaken. Wat zei ze hem dan, opa en Beppe? Dankjewel. Ja, maar een hele dikke kroep. Dankjewel. Dankjewel. Ik ga het niet krijgen. Lekker, lekker. Nou, je boft het maar. Je treft het maar. Bofko. Nou, dat wil je van opa en Beppe. Sje, kom je maar in de feestenbank staan. Je kun je wel staan. Kom er maar in staan. Voor mij wel. En opa en Beppe brengen zaken en voetbal in. Dat komt mooi uit. Doei, doei. Doei, doei. Ik mis zaken wel. Mist zaken wel. Ik mis zaken. Doe leven zaken. Doei, doei. Doei, doei. Ben je verdrietig? Oh, dat is verdrietig dat zaken voor je. Ik ben echt verdrietig, want zaken is je zo uit de kleer vallen. Master Shem. Dat leidt je samen door de wereld. Ik ben echt verdrietig. Waar maak je dat weer op, je denk je? Zaken toch. Oh, wat leer. Zet de score maar achter, dat mij wel. En deze? Nou, dat kan we nog was. Ja, zet ze maar achter. Was doe dat voor mij dan? Super. Nou, wat leer van opa en Beppe. Eigenlijk elke keer, zolang dat ik ook bij Jelke ben, hebben we elke keer een paashaas gekregen. En soms we bij haar krijgen die ook een paashaas. Dus dat is altijd wel heel leuk. Ik heb peeske mijn kop. Ik zal even oprijden. En dan, als Ilse hier aan is, ik nog even bij Ilse om eten en zaken weer opheljen. En ja, wat we eten zullen, ik zorg het in de winkel. Ik ga even geen inspiratie. Dus ik zie wel even wat ze daar gaat. Misschien leidt er wel wat. Ik denk van, dit is het. Doe hem voorzichtig, vooral je op het trap, dus niet water zo goed. Oh, maar... Oké, dat mag wel. Ja, je mag wel hem drummen, maar dan word je voorzichtig op het trap. En ik even naar je mij. Dat kan nog wel even. We kunnen nog wel even drummen. Daar hebben we nog net water nog. Heel voorzichtig, beide handjes. Super. Ja, beide handjes. Nou, nog even. Even een drumstel loszetten. Even zien. Nou dan. Ja, dat is beetje zachter. Beetje zachter. Zo, dus dan maar elk even in je stakje. Famke en dan weer. Ja. Denk op elkaar. Famke op die kant. Zo. Wow, het is wel heel goed. Zal ik een beetje zachter zetten? Zo. Wel heel goed hoor. Hier dus voorzichtig, maar Famke net je de hol slaan, hè? Voorzichtig. Rustig, rustig, rustig. Ik vind het een beetje gevaarlijk hebben. Even chillen. Een veske oor? Heel goed is dit. Het is heel goed veske. Nou, ik ben benijd. Luister lekker heel daar. Even zien die jas. Ik is het zelf al aan, denk ik. Mijn baaskwallen. Dat is mijn baaskwallen. Die is van de basiskwallen, ja, klopt. Ja. Hey, we doen de jas aan en de squantjes en dan haal je weer zaak op. Zaken ook baaskwallen. Ja, zaken gaat ook altijd in de basiskwallen, hè? Hey, jas aan. Mensen die leesjes even op, zie je die bruine leesjes. Goed traint? Wat gaan we die in? Gewoon leuke dingetjes. Ja? We hebben wat bieleerd of? Gewoon leuke dingen. Oké. En soms leuk. Ben je nou burg? Je wil lange dag, hè? Eerst de squallen, toen maar al die kameraadjes boordje. Heel prettig.
Wie wel leuk, hè? Het is wel eerlijk, want we kunnen verstappertje doen. Die we Famke ziekje, Ja? jonkjes verstappertje. Oh, en hij koos om of dat net? Nee, dat De Famkes museum ziekje. en je weer simmering. Nee. Wie wel leuk, hè? Zullen we nog aan naar huis? Hé, wij zo'n sissen. Maar je dat nog een keer? Dat mij ook, maar dan mag het even in het forum en vragen. Net niet thuis kom je met al je vriendjes. Wat dat ken. Ken je dat? Oké, dat ken ik ook. Maar ik vraag ken ik. Ja, maar ze wisten het al. Ik heb heel bericht gekregen van de mem. Ze komen erom. Maar Hendrik, weer wel heel gezellig, hè? En wie heerlijk waren ze konden lekker boet. Wij zo'n sissen. Voor snel leuk, toch? Abonneren, zet een blauw toen omheen. En via het net de chill app te downloaden op die tablet als telefoon. Of nou ja, Chats voor.